belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vandaag is in Nederland bekend geworden dat het Nederlandse kabinet op maandag 19 december excuses gaat aanbieden voor het slavernijverleden. Daarvoor reizen 7 leden van het kabinet naar Suriname en het Caribisch deel van het Koninkrijk. Ze zullen daar toespraken houden waarin ze namens de staat der Nederlanden spijt zullen betuigen. Premier Rutte zal dit in Nederland doen. Eerder deze maand werd al bekend dat het kabinet op korte termijn excuses zou gaan maken voor het slavernijverleden. Dit nadat een meerderheid van de Tweede Kamer daarop had aangedrongen. Minister van Financiën Javier Solvania heeft tegen de Extra gezegd dat er een 5e wijziging is gestuurd naar het parlement voor wat betreft de wet normering topinkomens. Hij ziet het gebeuren dat nu snel de wet kan worden aangenomen. En op die manier kan ook de 12,5% korting op de salarisvoorwaarden van ambtenaren snel worden teruggedraaid. Zo is de verwachting van Silvania. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Vandaag wordt wereldwijd stilgestaan bij relationeel geweld. Geweld tegen vooral vrouwen in een relatie is wereldwijd een groot probleem. Ook op Curaçao, zo bleek gisteren tijdens de behandeling van dit onderwerp in het parlement. Veel parlementariërs roepen de regering op meer te doen om relationeel geweld tegen te gaan. De minister van SOAW, Roetmielde Laumonize-Sidia, heeft aangekondigd dat er snel een code voor bescherming van slachtoffers zal worden ingevoerd. De kustwacht op Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt dat ze woensdagavond een boot hebben aangehouden met 30 personen uit Venezuela. Dat gebeurde op het water voor de kust van Curaçao. Het gaat om 10 vrouwen en 20 mannen, waaronder een minderjarige. Ook was er een hond op de boot aanwezig. De personen zijn aan de politie overgedragen. De hond is aan de veterinaire dienst overgedragen. Sylvana Simons van de partij Bijeen heeft gisteren een motie ingediend. Dit met steun van de partijen Volt en Partij voor de Dieren. De motie roept de Nederlandse regering op om meer onderzoek te doen naar vrijheidsstrijders en mensen die in opstand zijn gekomen tegen het koloniale regime van Nederland. Deze mensen worden tot nu toe onderbelicht in de geschiedenisboeken en de motie dringt erop aan om daarin verandering te brengen. Er moet volgende week gestemd worden over de motie. De ministers Charles Cooper en Luis Sandro Seintje van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en van Economische Ontwikkeling hebben gisteren het licht aangestoken in het centrum van Curaçao. In de binnenstad is de komende weken mooie kerstverlichting te zien. Het geeft aan dat we aan het eind van het jaar komen en daar hoort de traditionele kerstverlichting bij. Bearing Point Caribbean heeft onlangs medewerkers van 7 verschillende belastingdiensten op Curaçao ontvangen. Daarbij is gesproken over de voortgang binnen de belastingdiensten, onder meer over digitalisering, maar ook over andere uitdagingen. Ook is gekeken hoe de belastingdiensten elkaar kunnen helpen en is er een mooi programma gegeven van Curaçao. Esmeralda Levens, er is onlangs een Tax Administration Performance Summit geweest hier op Curaçao. Dat betekent dat er vertegenwoordigers van verschillende belastingdiensten hier waren. Hoe is dat gegaan? Het was een daverend succes. We hebben gasten van 7 eilanden gehad die in onze regio zijn. We hebben de directeuren op bezoek gehad en hun adjunct-directeuren.
En het heeft ze de kans gegeven om met elkaar te overleggen. Ze zijn allemaal of al midden in een digitale transformatie of ze zijn van plan daar binnenkort aan te beginnen. Heel veel van de eilanden of de belastingdiensten in de regio hebben oude systemen van 20 of 30 jaar oud. En ze zijn nu toe aan vernieuwing. De technologie is natuurlijk helemaal anders nu. Dus het is een heel transformatieproces. Wij leveren dan een systeem, wij kunnen dat leveren. Dat is maar stap 1, maar het is veel meer dan dat. Dus ze hebben de behoefte aan om bij elkaar te komen en om met elkaar te bespreken waar ze allemaal tegenaan lopen. Een stukje change management, een stukje leadership, dat is allemaal aan bod gekomen. Dus daarom ze zijn uitgenodigd hier op Curaçao en vanuit hieruit worden ze zeg maar een stapje verder geholpen. Ja, dit is de 4e keer dat we dit organiseren en ze komen heel graag naar Curaçao. Behalve de summit, dus na de summit elke dag, hebben we ook een stuk Curaçao laten zien. We zijn met ze gaan lopen door Otrobanda. Vonden ze fantastisch. We hebben hier op kantoor iets georganiseerd met een kai-orgel en een Curaçaose, dus lokale cuisine voor hen om te proeven. Dus dat ze ook hebben meegekregen wat Curaçao is. Ze hebben ook al onze collega's leren kennen, die ze normaal niet leren kennen. We hebben een groepje die gaat altijd naar de klant toe, on-site. Maar we hebben een heel team dat eigenlijk ondersteuning biedt. En dat vinden ze ook fijn om die te ontmoeten. Maar het was vooral fijn voor ze om met elkaar te praten. Omdat heel veel mensen, omdat ze ook veel overeenkomsten dan hebben? Ja, heel veel overeenkomsten. Ze zeggen, een van de deputy controller van Grenada, die zei heel mooi: "We are divided by water, our islands, but in spirit we are one." En ze hebben allemaal met dezelfde problemen te kampen, dezelfde challenges. Dus dan horen ze van een ander: "Oh, ik heb het zo opgepakt en het werkte prima." En dan gingen ze daarover discussiëren. Dat is echt goed. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.